Even. 1, 2. Denk wat erin? Ja! Een tierlijn hier ik altijd week met mijn vrouw aan de gang om hier wat te beginnen. We zijn een watersportdorp en we missen hier gewoon een viswinkel. Dit pand kwam ideaal uit, hè, want we hadden een slagerij vroeger. En de gelegenheid weer er al voor de koelingen en alles dit er al. En ja, en dit weer gewoon een droom voor mij, dus ja. We onderscheiden dus wel een beetje van de viskaarten. We hebben altijd eten, 6 dagen in de week. Meestal keer eten, hè. Ik heb plak voor ongeveer 15 mensen. Dus ja, maar dat is inderdaad arbeid met corona, hoe dat gaat. We hebben tafeltjes op ordelmeter en ja, man krijgt wat ze jongenwedstrijden, een jongenswerkpersconferentie. Dus ja, maar ja, dan ben we er altijd nog voor afval natuurlijk.